we waren ook weer aan het wedstrijden op de plas, om een eilandje heen en zo. Dus dat Ze hadden ook zo'n organiseren. 16 kwadraat. Ja. En er zaten 3 meiden in, met van het donkere haar. Ik dacht, nou, dat is interessant. Dus ik zal er eens eentje wat... Nee, toen zei hij... Want ik had jullie geen bemanning moeten- voor de wedstrijd. Voor de Kaagweek. Nee, Michiel. Wel eens. Weet je, niet waar, zo ging het niet. Maar nou op de twee, hoor. Ja. We hadden al een kleine Zo meiden. ging het niet. Toen zei hij tegen Ine en mij... Jullie moeten lid worden van de watersportvereniging. Krijg je zilveren lepeltje. Dat was helemaal niet Was waar. goed. Nou, zou die woensdagavond was het clubhuis open en dan zou hij ons komen halen. Om klok was 7 uur ging de bel. Wij zaten net aan tafel, dus Ineke ging open doen. Daar stond Michiel van. Ja, ik wil u lid maken van de watersportvereniging. Oh, zei Ine, nou even een momentje. Dus Ine binnen zei ze, ja, die jongen die staat er. Ik vind toch meer wat voor jou. Ga jij maar met hem mee. Nou, hup, dus ik mee. Nou, lid maken van de watersportvereniging. En toen liepen we terug. En toen kwam dus inderdaad het verhaal dat hij had ingeschreven voor de Kaagweek. En een andere jongen zou bemanning zijn, maar die was gezakt voor zijn examen. Willem de Groot. Nee, Udo Stofkoper. Willem de Groot. Dat een nee, Udo God, Stofkoper. zie mij Michiel. Willem de Groot. Wel, nee, maar echt. Wel wat weet waar. jij het slecht. Nou, ik weet het helemaal goed. En die was gezakt Ja, voor zijn laat maar in de examen. baan dat ze... Nee, het is echt zo. En toen mocht niet mee van zijn ouders. Dus hij had wordt een niet zo bemanningsprobleem. boeiend van. Dus toen vroeg hij aan mij. En ik was al iets verliefd hoor. Nou, ik vond het wel een hele stoere jongen. En toen vroeg hij dus of ik mee ging wedstrijdzeiden. Wauw, echte wedstrijden. Niet zo'n beetje dat geklooitje plas. De Kaagweek. Ik had dus witte Romica-laarsjes gekocht. En een bikinietje aan En en een een bikini. trapezegordel. En ik had dus toen al behoorlijke boezem en hier heel smal. Dus ik hing in die trapeze en dan hebben ze mij gefotografeerd op een aanzichtkaart gezet. Het jaar daarna kwamen we weer op die Kaagweek. Langs in de En ik etalage. overal. Nou, dat was dus de Kaagweek. En toen was het, Lekker. zullen we... Oh ja, nu heb ik de Loosdrechtweek. Nou, ik zag het weer zitten. Dus hup, wij naar de Loosdrechtweek, maar is er ook dichtbij, dus gingen we ook nog elke avond naar. Maar toen kwam de Sneekweek en toen moesten we kamperen. En toen kregen we dus nog even een probleempje. Mijn vader, kamperen. Jij zag En, jouw ja, we blauwe plekken hebben op jouw benen. 2 allemaal. tenten. We hebben 2 tenten. Oh nee, dat was al niet een geruststelling. Dus wij naar Sneek, dus hadden we die tenten tegenover elkaar gezet. Eén sliepen we en de andere was te kleden. Dus toen kwamen mijn ouders het weekend op bezoek. En mijn vader vroeg niks, die liep zo naar die tent, deed één open, deed die andere open. Ik begrijp het.
Thank